Kan je affiliate marketing toepassen zonder een website te hebben? Hoi, ik ben Elke van Online Vibes. Als je over affiliate marketing hoort, dan hoor je het meestal samen met het hebben van een website, een blog, waarin je dan jouw affiliate links gaat gebruiken om zo affiliate marketing toe te passen. Maar stel, je hebt geen website of je bent niet van plan eentje te beginnen, kan je dan ook met affiliate marketing aan de slag? Yes, dat is zeker mogelijk. Er zijn zelfs verschillende manieren en die gaan we nu in deze video bekijken welke er zoal zijn. Nummer 1. Je hebt YouTube. Op YouTube kan je video's maken, uiteraard, maar daarin kan je ook affiliate marketing gaan toepassen. Hoe kan je dat doen? Je kan bijvoorbeeld een review maken van een bepaald product. Dat kan eender welk product zijn, het kan software zijn, het kan deze camera zijn, het kan iets lekkers zijn dat je graag eet. Het maakt dus eigenlijk niet uit wat het is, maar ja, het moet iets zijn wat je zelf gebruikt, want ja, je moet er ook wat over kunnen vertellen. Wat zijn de voordelen, wat zijn de nadelen? Dat is ook niet onbelangrijk, zodat mensen een goede keuze kunnen maken. En als ze denken op basis van jouw video, hey, dat product, dat wil ik ook, dat is voor mij ook geschikt, dan kunnen ze dat kopen. Nu, in de beschrijving van je YouTube video, daarin kan je dus ook een link gaan zetten. In je video kan je zeggen dat je een link hebt naar het product en dat is dan een affiliate link. Zodra iemand dat product aanschaft via die link van jou, dan krijg jij daar een kleine commissie op. Mensen die heel veel volgers en abonnees hebben op YouTube, die volgers die willen dezelfde producten hebben als die YouTuber, want ja, dan zijn zij ook een beetje zoals hem of haar. En dat vinden ze leuk. Dus bijvoorbeeld eenzelfde soort schoenen of eenzelfde soort, of ze willen op dezelfde vakantie gaan. En daarom vermelden die YouTubers vaak ook die dingen in hun beschrijving. En meestal zijn dat ook affiliate links, zodat zij daar ook nog eens hun commissie op pakken. De tweede manier is via Instagram. Als je met Instagram een leuke following opbouwt en je deelt regelmatig toffe inzichten, toffe tips en ja, je geeft heel veel waarde aan je volgers, dan kan je ook al eens een product gaan verkopen of zeggen dat je dat product gebruikt. Nu, het lastige aan Instagram is dat je met niet zo heel veel linkjes kan werken, maar je kan de link in bio plaatsen en die link in bio kan een affiliate link zijn. Vaak wordt er dan ook een korting meegegeven aan de volgers. Bijvoorbeeld de volgers krijgen 10% korting en ja, als iemand het dan koopt, dan krijg jij ook een deel van je commissie daarop. Wil je toch meer linkjes op je Instagram kanaal zetten? Dat kan doordat je een pagina aanmaakt met meerdere knoppen. Ik doe dat op die manier. Dan kan je bijvoorbeeld een knopje naar je blog of een knopje naar een affiliate product of meerdere knopjes naar meerdere affiliate producten, omdat je in enkele verschillende posts naar verschillende dingen verwijst. En op die manier kan je toch meerdere linkjes dan in je Instagram bio gaan plaatsen. Heb je meer dan 10.000 volgers, dan is het helemaal leuk, want dan kan je met de swipe-up functie gaan werken. En zo'n swipe-up heeft het voordeel dat je rechtstreeks de mensen naar een bepaalde pagina kan sturen. En ja, in dit geval kan dat dus zijn naar een product dat jij promoot. Stel, ik gebruik een bepaalde mixer, ik laat die zien, ik zeg dat ik daar heel tevreden over ben. En dan kan ik zeggen, ja, als je ook nog op zoek bent naar een mixer en wil je deze, want dat is echt een hele goeie, swipe dan up en dan kom je automatisch bij het product terecht. Nu, dat product, dat staat dan in een webshop en jij hebt daar dan een affiliate linkje voor gemaakt, zodat jij ook een commissie krijgt als iemand die een bepaalde mixer koopt. Nu, stel die persoon koopt die mixer niet, maar een ander product, dan krijg je er ook jouw commissie op. Dus dat is zeker ook leuk. Nog een manier is via Pinterest. Nu, Pinterest, dat is een verzameling van leuke plaatjes. En achter die plaatjes zitten links. Nu, als je een website hebt, kan je een link naar je blogartikel delen. Maar als je affiliate marketing zonder een website wil gaan doen, dan kan je ook een rechtstreekse affiliate link in
Pinterest plaatsen. En dat is toegestaan. Dus je kan gewoon een affiliate link maken, een plaatje op Pinterest plaatsen en daarachter jouw affiliate link hangen. Dus je kan allerlei waardevolle blogs delen op je Pinterest. En ja, af en toe heb je bijvoorbeeld, een speciaal board met leuke producten of producten die je nodig hebt om. En daarop ga je dan jouw affiliate links delen. Deze manier zie ik in België en Nederland nog niet zoveel, maar wordt in Amerika bijvoorbeeld wel regelmatig toegepast. Ook op Facebook kan je zo'n rechtstreekse link gaan plaatsen. Nu is het bij Facebook niet de bedoeling dat je heel de tijd producten gaat promoten. Dat zeker niet. Het eerste en belangrijkste is, bied gewoon heel veel waarde aan je volgers. En als je heel veel waarde biedt, dan kan je af en toe eens een product laten voorbij komen wat jouw volgers misschien wel interessant kunnen vinden. Ja, zorg dat het ook een beetje aansluit bij je thema. Dat het niet totaal iets anders is. Maar ja, misschien is het wel iets waar mensen iets aan hebben. Of kennen ze het nog niet en jij deelt het dan. Of je hebt gezien dat er net een leuke korting is op dat product. Zo heb ik het bij mijn Facebookpagina bijvoorbeeld ook al eens gedaan. Dat ik zag dat er een product was dat ik zelf heel vaak gebruik. En daar was nu 10% korting op. Dus zo heb ik eens een rechtstreekse link gedeeld op Facebook. Van hey, heb je gezien, dit product is nu met 10% korting verkrijgbaar. Nog een manier is via advertenties. Nu denk je misschien dat je daar wel een website voor moet hebben, want ja, je stuurt via Google Ads, die advertenties die je bovenaan ziet, stuur je mensen toch naar een webpagina. Klopt inderdaad, maar het hoeft niet jouw eigen webpagina te zijn. Je kan werken met landingspagina's. In een andere video zal ik misschien wat meer vertellen over landingspagina's, maar dat is een pagina die niet per se op je eigen website hoeft te staan. Je kan daar verschillende andere softwaresystemen voor gebruiken. En dan kan je op die pagina meer waarde geven over dat product, of wat meer vertellen erover, of een review erover plaatsen. En dan kan je mensen via je advertentie naar die pagina sturen. Nog een manier is via de e-mail. Nu is het niet de bedoeling dat je mensen gaat spammen. Het moeten dus wel e-mailadressen zijn die je oprecht gekregen hebt. Mensen die meer info van jou willen ontvangen. En hier is het dus ook zeker niet de bedoeling dat je constant producten in mensen hun strot gaat duwen. Maar je gaat ze wel waarde geven. En ja, het kan ook zijn dat een van die waarden is dat je af en toe eens een product daarin vermeldt. Nu, een e-maillijst die bouw je natuurlijk meestal op als je wel een website hebt. Maar het zou bijvoorbeeld ook kunnen in combinatie met een YouTube-kanaal of een Instagram dat je zo aan je mailinglijst werkt. En in die mailinglijst kan je dan af en toe wel eens een product vermelden. Of je biedt een stukje waarde. En in die waarde staat dan bijvoorbeeld ook, je kan dat doen met dit of dit product. Niet alle programma's laten het toe om jouw affiliate link in een e-mail te gebruiken. Dus daar moet je wel mee uitkijken en goed de voorwaarden lezen van hoe mag je het wel toepassen, hoe niet. Ook met die advertenties. Sommige laten het toe, sommige laten het toe met voorwaarden en sommige laten het helemaal niet toe. Dus kijk zeker ook de voorwaarden van jouw programma om te kijken of het toegestaan is om een affiliate link in je e-mail te gaan gebruiken. Een iets minder voorkomende manier is via je e-book. Vaak wordt er een e-book weggegeven in ruil voor een e-mailadres om zo aan je e-maillijst te gaan bouwen. Maar heb je er al eens over nagedacht om in je e-book ook affiliate links te voorzien? Je kan een boeiende tekst schrijven, maar dan kan het nog zijn dat mensen denken, ja, maar waar haal ik dat dan? Waar koop ik dat dan? En ja, die linkjes die kan jou je in je e-book voorzien. Dat is het handige ten opzichte van een gedrukt boek. Je kan gewoon linkjes voorzien waar mensen even op kunnen klikken. Nu, ja, bijvoorbeeld bij mijn site, bij mijn foodblog, ja, dan zijn er ook bepaalde producten dat mensen denken, wow, waar haal ik dan liquid smoke bijvoorbeeld? Nu, in dat e-book kan ik het hebben over liquid smoke en wat je ermee kan. En ja, mensen weten misschien niet waar ze dat kunnen kopen. Dan kan ik daar een linkje bij zetten. En ja, als mensen het daar dan bestellen, dan heb ik daar ook mijn commissie op. De laatste manier is een nogal wat ongebruikelijke manier. Maar je wordt effectief toegepast. Het is affiliate marketing op voorwerpen. Nu denk je, huh? Affiliate marketing op voorwerpen? Ik zag het vorig jaar. We stonden 2 dagen op de beurs in Brugge. En daarom, omdat het een afstandje rijden was, hadden we een overnachting erbij geboekt. En
op de badkamer in het hotel. Kijk ik van, hey, wat is dit hier allemaal? Er hing een haardroger en op die haardroger stond een QR-code. En ja, die QR-code, daar stond bij, wil je ook dit kopen? En dan kwam je ook effectief bij dat product, bij die haardroger, terecht in een webshop. Vervolgens ging ik me douchen en aan de shampoo stond ook een QR-code. En daar stond ook bij, wil je ook deze shampoo? Kon je niet inscannen met je mobiel en dan kwam je zo op de site om het product te kopen. Dus het is een manier die je niet zo vaak ziet. Maar ja, het is ook wel iets wat je misschien kan toepassen. Je zou het op een t-shirt kunnen zetten of op je auto kleven. Dus kijk zeker ook eens hoe je daarin creatief mee aan de slag kan gaan. Je kan het in een boek drukken of op een flyer, maar op voorwerpen is nog wel net wat bijzonderder. Dus denk er eens over na wat jij er zoal mee kan doen. Een voordeel van affiliate marketing zonder website is dat je eigenlijk heel snel aan de slag kan. Want met een website, ja, je moet eerst de website opbouwen, je gaat dan wat artikels schrijven, die moet eerst gaan ranken in Google. Dus dat kan een hele tijd duren. Maar ja, stel je hebt al wat volgers op Instagram, of je start met je YouTube-kanaal, of je hebt wat volgers op Facebook, of ja, via een van de andere manieren kan je eigenlijk vrij snel aan de start met affiliate marketing. Zonder website heeft natuurlijk ook weer nadelen. Zoals alles het voor- en nadelen heeft, heeft dit ook wel wat nadelen. Het grootste nadeel is dat je afhankelijk bent van die externe platforms. Met een website, ja, die website heb je toch meer in je eigen beheer, in je eigen handen en kan je je eigen regels op toepassen. Maar ja, van die andere systemen ben je afhankelijk. Het kan zijn dat ze ineens zeggen van affiliate marketing mag niet meer op ons systeem. Ja, dan heb je pech natuurlijk. Of ja, ze kunnen andere regels verzinnen. Of het kanaal stopt ineens. Lijkt je misschien onmogelijk bij zulke grote kanalen, maar het zou kunnen. Een ander ding is dat bijvoorbeeld bij Facebook, ja, je post een berichtje en na een dag of na een paar uurtjes is het alweer verdwenen in de rest van de feed. En is jouw bericht al weg. Ook bij Instagram. Je post een nieuwe link, ja, je vorige is weer weg. Dus het is veel, veel kortere termijn tegen op je blog. Ja, die staat daar voor jaren. Nu, met YouTube heb je dat probleem niet. Met YouTube, die staat er ook voor jaren. En als mensen zoeken naar een video, komen ze ook weer bij jouw video terecht. Dus daar heb je dat probleem niet. Maar bij Facebook en Instagram is dat wel een ding waar je rekening mee moet houden. Verder moet je dus, zoals ik al zei, ook rekening houden met de regeltjes van het affiliate systeem dat je gebruikt. Bij de ene mag je bijvoorbeeld niet met Google Ads werken. Bij de andere mag het niet in een e-mail staan, zo'n linkje. Dus dat zijn ook weer wat dingen waar je rekening mee moet houden. En ja, via de website mag het meestal wel. Dus daar is het al geen probleem. En nu is het aan jou. Voordelen, nadelen, wikken en wegen. Wat heeft jouw voorkeur? Je kan ze natuurlijk ook combineren. Je kan een website maken, je kan een YouTube-kanaal, een Instagram, een Facebook. Je kan e-mails gaan verzamelen. Dus je kan het ook allemaal gaan combineren, maar affiliate marketing zonder website is dus zeker ook mogelijk. Laat me zeker weten of je iets aan deze tips had en wat jouw favoriete manier is. En dan hoop ik jou weer in een volgende video te zien. Bye!